Goedemiddag, het is 2:30. We hebben lekker uitgeslapen. En we gaan lekker rustig gaan doen. In ieder geval een beetje het huis opruimen. Het is volgens mij super mooi weer. Hoeveel graden is het? Weet ik. Kan je op je tv zoeken? Ja. Ik kan ook naar buiten gaan en kijken hoeveel mooi weer het is. Is het 26 graden? Dan moeten we wat doen vandaag. Oh, wie doet altijd die deur op slot? Wow, het is vet lekker weer. Ja, dan moeten we echt even wat doen vandaag. Dit is de eerste dag dat we getrouwd zijn. Ferdy? Het is vet mooi weer. Ik zeg, we gaan wat leuks doen. Ik zeg, we moeten bezig met BBK. Oké, ik ga maar beginnen met opruimen. Je ziet op de achtergrond alle babyspullen vet erg. Maar we gaan vanaf vandaag bezig met de babykamer. Maar eerst even de studio opruimen. Het is 7:00 en we hebben nog niks gedaan. Om 3:00 gingen we even slapen. Jij was eerder wakker, hè? Ik was in ieder geval 4:45 wakker en toen zou ik dus de studio gaan opruimen. Heb ik niet gedaan. Ik heb nog steeds niks gedaan. We gaan eerst even eten. Pretty Little Liars kijken. Nee. En dat is wat andere trauma waar Amerika nu tegenaan loopt. Natuurlijk ook zoet. Ik wil ook. En dan vanavond een beetje opruimen. We liggen in bed. We hebben lekker een luie dag gehad. We hebben net Pretty Little Liars gezien. De review van E. Ik vond hem een beetje tegenvallen. Wat vond jij? Ik was teleurgesteld. Ja. Waarom? Dat het zo simpel was. Ja, inderdaad. Het was niet echt dat je... Ik zal niet zeggen wie het was voor de mensen die het nog niet hebben gezien. Maar weet je, dat je dan het gezicht van E zag. Dat je dacht... Hah! Ik had meer zoiets van... Is dat het? Dus dat vond ik wel een beetje jammer. Maar leuk. En als het goed is, komt er nog een seizoen. Dus, ja. Een beetje jammer. Verder heb ik lekker niet veel gedaan. Ik heb geen telefoontjes beantwoord. Geen berichtjes. Geen niks. Gewoon lekker lui geweest. Morgen komt mijn papa. En dan gaat hij samen met Ferdy alvast beginnen met de babykamer te verven. En dan ga ik een beetje het huis opruimen. En alles. Sinds we terug zijn van vakantie... Ben ik nog niet helemaal klaar met het huis. Of klaar met het huis. Gewoon, ik loop steeds een beetje achter de feiten aan van opruimen. Dus dat gaan we morgen doen. En nu gaan we lekker slapen. Vergeet niet een duimpje omhoog te doen. En je te abonneren op mijn kanaal. En dan zie ik jullie morgen. Laat rusten. Doei. Be your own kind of beautiful.